Er binnen enkele honderden DNA-profielen aangetroffen die toerinkomsten hebben met die van de moeder van Marianne Vaatstra. Het NFI, het Nederlands Forensisch Instituut in Den Haag, docht op het stuiten neemt DNA-verwantschapsonderzoek. De zaak Vaatstra is de eerste moordzaak in Nederland waarin zijn onderzoek niet wordt. De gemeente Zuidwest-Friesland had haar eerste jaar afsluiten met een verlies van 4 miljoen euro. Door de malaise in de bouw en de minder groenverkeerpen is er 10 miljoen verlengingen. Het verlies wordt betaald uit de reserves. De gemeente is financieel wel zoom. De oude waterlinie in het zuidoosten van Friesland met toeristen loeken. Van de linie zelfs is net een soort meer te zien, maar in het gebied zo'n fiets- en kuierpaden komen matten, maar je onderwijs informatie over de historie. Het zit al een jaar in een rapport dat Joet presenteerd is. De eerste wedstrijd tussen Cambuur en VVV Venlo in de play-offs is eindig in 0-0. Beide ploegen kregen wel kansen, maar wist net te scoren. Snijn is de return in Venlo. De winnaar van die wedstrijd maar strierde om een plekje in de eredivisie. Ik denk dat wij aan hebben getoond op dit niveau goed mee te kunnen. Joenen vandaag klaart het op en de temperatuur leidt om de 6 graden in. Morgen flink wat zinnen, maar met 12 graden wel koud voor de tijd van het jaar.